Het carnaval ging vrijdagochtend al vroeg van start in Landweer, waar de scholen De Klimboom, de Montessorischool en de Kruutwis in optocht door de straat trokken. Met papa en mama aan de hand zien de eerste kriebels ontstaan. Het vastelovensgevoel liet ons hartje sneller slaan. En als je hier niet van komt, dan is dat pas een goed gemis. Ja, dan wette jij ook niet wat joeks en vastelovend is. Alle hazen en hazinnen zien ons al begonnen. Want als hazenkeutel hebben ze hier gestaan. Ja, gestaan. Geef het er, ja, dat doen wij het nog ver. Geef het er, laat ook gaan. Geef het er, ja, dat doen wij het nog ver. Geef het er, laat ook niet helemaal gaan. Met joes en rollen zien wij hier met goed geword. En met deze monumenten ons hertjes in de lucht. De jeugdige prinsen en prinsessen hadden de afgelopen dagen al heel veel te doen gehad op school. Wij mochten een paar regels verzinnen. De kinderen mochten gek verkleed en dan mochten wij uit elke klas een jongen en een meisje kiezen die dan mooist verkleed waren. En iedereen mocht een koekje mee naar school en we hadden lange pauze. En dan mochten allemaal en alles draaide een beetje om ons en dan mochten wij kiezen wat er dan gebeurde. We zijn ook naar de blokkendoos geweest. Ja, de blokkendoos. Bij de Klimboom zijn we ook geweest. En daar waren allemaal hele leuke kindjes. Vonden we ook heel leuk om te doen. Wat dat betreft is het heel erg leuk. We hebben in school al een paar dingen georganiseerd. Net zoals knutselen voor de kar die daar staat. En ook nog thuis veel gedaan. En ja. En langs de klassen geweest met de school. Prins en prinses, wij twee zijn samen langs alle klassen geweest om dingen te vertellen aan kinderen. Kijken of ze al in een sfeer waren voor vandaag. Deze week hadden we verkleed naar school komen, dus maandag hadden we gekke harendag. Dinsdag, als je als jongen was, moest je meisjeskleren aan en als je meisjes was, moest je jongen aan. Woensdag moest je rood, geel, groen. En gisteren moest je een pyjama onesie-dag, dus dan mocht je lekker in je pyjama naar school toe komen. Ik fiets de polder in mijn kop. Waarom doe je dan een huisje op? Dat versieren met heel veel kleur. Zo heb ik dan een kleppen en een striepenver. Leven als het vastelovend is. Lachen, springen, kruifuur, rol. Maak dan alle dagen heel veel lol. En altijd lekker dan, ook als leven vol. Het was jammer voor prins Tom van de Kruutwis, die er niet bij kon zijn. Hij werd vervangen door adjudant Sam. Leuk, maar ook weer niet. Want hij ligt nou ziek thuis op de bank. Hij ligt ziek op de bank. Ja. Dat is helemaal niet leuk, hè? Nee. Nee. Maar dan heb jij vandaag een leuke dag extra. Eigenlijk wel. Eigenlijk wel. En jij bent een prinses. Ja. Hoe vind je dat nou, dat hij ziek is? Ik vind het helemaal niet leuk voor hem, maar ik denk wel dat het voor hem heel leuk is om vandaag prins te zijn. En we hebben ook een andere adjudant erbij mogen kiezen. Dus het feestje gaat wel gewoon door en dan hopen we dat die zondag weer beter is voor de kinderoptocht. Tom, om heel veel wetenschap! Kerstboom aan de kant, zien we kerst op je pand. Het wachten is begonnen, snappen waar ze nog van zonde. Groen, geel en groen, die kleuren maakt ons blij. Zingen als ze springen, want stoppen kunnen niet. Ha, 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 ha. Het is weer vastelovend, het vies in de kop. Het is weer vastelovend, ik knallen erop. Lekker, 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 vieren ganse dag. Dit is die kerstfest van de nieuwe dag. De jeugdige hoogheden hebben een drukke dag voor de boeg. We gaan dadelijk de optocht maar rijden en dan gaan we dadelijk een groot feest maken in de school. Vandaag dan mogen wij
hier in de kar natuurlijk. En dan staan we in de optocht in deze kar. En tijdens de carnavalsbal moeten wij alles leiden. Dus dan gaan wij, dan moeten wij alle artiesten aankondigen en zo. Daar heb ik echt heel veel zin in. Een heel groot feest. Een heel goed feest. We gaan straks de optocht lopen en hier feest vieren. En daarna gaan we naar de tent. We halen dadelijk de kruidbus nog op en dan gaan we zo maar een beetje rondrijden. Dat was het wel de optocht. Het carnavalfeest wordt in de Hazenkeutertent met alle Venraagse scholen afgesloten.